bekende figuren. Op dit jaar mocht net een liedse bijdrage ontbreken en ik wil hem voorlezen. De bijdrage uit Bokwert Forever. Nou, de titel is ook nota weer maken, want Bokwert libbert nog altijd. Toen wij die mooie jongen in februari in de bibliotheek gingen, ben alle boeken die ter de keep gingen, hoe Bokwert antiquarisch, ben al je verkocht. Dat is altijd nog wel vraag. Nee. Te huis waren. Oudejaarsavond zijn wij en de vrouw te huis waren geweest in de hoofdplaats. En wel bij de oudste dochter van onze buurvrouw, Vogeltje Snikstra. Die haar echtgenoot is daar bij de reiniging. En ze wilden het gaarne eens uitzitten bij Mem thuis. Maar ze hebben 4 kinderen, welke Vogeltje niet hebben kan, aangezien deze niet zo ruim behuisd is. En zowat een week voor oudjaar kwam dat te praten. En toen zei de vrouw, als wij daar nu eens oppasten, dan konden Sjoekje en de man haar Mem naar haar mem toe en dan zou Sjoekje haar man ons met een luxe auto ophalen en dan weer thuis brengen. Dat is in je zin, let wel. Nu willen wij het wel eerlijk wezen dat wij persoonlijk nooit veel aanstrijd hebben en gaan zulke dagen naar huis. Maar men moet wel eens wat doen, dat zodoende ging dat aan en zaten wij de avond om 1 uur wachten al bij Sjoekje en die welke in de nieuwbouw in de hoofdplaats wonen. Nieuwbouw met een hoofdletter en hoofdplaats zeker met een hoofdletter. Komma, maar ze hebben de kinderen al aan kant en hoewel de vrouw weet hoe vaak de trap op moest om ze neer te bedden, want het zijn balsturige bliksteenders, maar anders niet onaardig en ze waren vanzelf helemaal overal van die knallerij. Wij zeiden dadelijk tegen de vrouw, doe de overgordijnen even dicht, want we zitten hier in de etalage en daar hebben wij geen aardigheid aan. Want zo kan men niet eens even het gat klauwen als dat moet. En ze zitten hier in die nieuwbouw ook zo dicht op elkaar dat we zagen aan de andere kant van de straat gewoon dat de buurman aanging met zijn vrouw. Kom maar, wat een jong paar was om zo te zien en dan wil men nog wel eens wat en wij kunnen ons dat schoon indenken, maar in onze tijd deden wij dat wel met de gordijnen dicht op de lamp uit, maar dit naaide eruit. Ze hadden zoveel licht aan dat het licht schijndag was. En dat wij zeiden, de gordijnen dicht. Maar bliksem, dit bleek helaas niet mogelijk, aangezien ze helemaal geen gordijnen hadden. En we zeiden dan ook, dit is ook wat, als Sjoekje en de man hier elke avond zo zitten moeten in die uitstelkast, maar zo zullen wij niet. Dan de lampen maar uit en zo hebben wij daar de hele avond zitten te schemeren. De jeugd van de hoofdplaats verzet zo'n avond niet veel. Alleen maar schieten met duur vuurwerk en de boel vernielen. Maar te lammenadig nog om een knappe oudejaarsfeit uit te halen. Zoals een boerenwagen op een plat dak tuigen en zulke sterke stukken waar wij in onze tijd zo'n hele nacht besteld mee waren en ons uit de naden schrepten. Maar dan hadden wij ook eer van het werk. In de hoofdplaats evenwel dangelden ze maar wat om. En wij zagen ook een paar het voortuintje van Sjoekje inkomen. En dat was om het tuinhekje te redden. Begrepen wij wel. Maar toen stonden wij al in de deur en spraken kalm. Kom maar eens hier, jong kerels, dan zullen we even met jullie afweven. Nou, en toen vlogen ze al. En hebben hun de hele avond niet weer gezien. Om 1 uur bracht Sjoekje haar met ons weer naar Bokwert. En daar leek het er beter op. De hele dijk gesperd en de brug omhoog. Hetgeen geen kleinigheid genoemd worden mag. En onze plaatselijke politie veegde er helder op in. En deelde menige rake klap uit. Wij mogen daar zulke tijden graag over en zo werd het in Bokwert weer een waardige oudejaarsvier.